Goedemiddag, Lantaarnie. Wat fijn dat u wat tijd voor ons kan vrijmaken, want u heeft het gigantisch druk. Wat is de situatie nu op de IC? Ja, de situatie nu is dat we op onze oude IC nu nog 2 bedden hebben. Dus we zijn aan het oriënteren om nog meer IC-bedden te creëren. Kijken of er, hoe de patiëntenstroom is. Zoals we de patiëntenstroom hebben gezien de afgelopen 2 dagen. Gaan we op een van onze COVID-afdelingen een extra kamer inrichten voor intensive care patiënten. Hoe kan het nu ineens dat er zoveel mensen op de IC belanden? Heeft u daar een verklaring voor? Ja, het heeft, een echte verklaring is natuurlijk heel moeilijk te geven, maar wij zien gewoon nu dat er exponentieel dagelijks heel veel patiënten worden aangeboden in het ziekenhuis. Er zijn daarvan een groepje die naar huis gaat, maar ook een grote groep die opgenomen wordt. En net zoals de mensen worden opgenomen, heb je minder zieke mensen tussen, maar je hebt ook hele zieke mensen tussen. En de mensen die al opgenomen lagen met COVID, die kunnen ook verslechteren. Dus wij hebben vrijdag 4 opnames gehad op 1 dag, zaterdag 5 opnames gehad op 1 dag, gisteren 2 opnames gehad. Dus de opnames die gaan veel sneller dan het in de vorige golf ging. De mensen komen ook veel zieker binnen. Zijn ook relatief jonger dan de vorige keer. En het heeft dus waarschijnlijk te maken met hoe de ziekte zich nu verspreidt onder de bevolking en de intensiteit van de ziekte. Ja, vandaar ook deze extra maatregelen vanuit de regering. Wat ook aan de hand is, dat er veel mensen zomaar bij de EHBO komen, toch? Ja, dat is voor ons wel echt een heel groot probleem. Want u snapt dat wij al een extra groep mensen aan het zien zijn. En als dan een groep komt die door de huisarts behandeld had kunnen worden of geholpen had kunnen worden en die komt er ook nog bij, dan overbelast het systeem van de spoedeisende hulp enorm. Ja. Want naast COVID-patiënten hebben we uiteraard ook de auto-ongelukken, de hartinfarcten, de longpatiënten, noem maar op. Alle ziektes die er zomaar normaal ook komen, die zijn er natuurlijk ook naast alle patiënten die COVID hebben. En het is helaas jammer dat er een groepje aan het komen is om te kijken of ze COVID hebben. En dat is dus niet de bedoeling, want onze regering, GGD, heeft natuurlijk ingericht dat mensen getest kunnen worden. Ja. Huisartsen kunnen dat faciliteren. Dus het ziekenhuis is niet de plek om getest te worden. Het ziekenhuis is niet de plek om je gerust te stellen. Het ziekenhuis is de plek op het moment dat je zorg nodig hebt, dat een huisarts niet kan leveren, dat wij dat dan leveren en jou dan opnemen. Dat we dat duidelijk hebben. Nu zijn onder andere alle operaties, geplande operaties, die zijn stilgelegd en worden uitgesteld. Is er al zicht op wanneer deze operaties wel kunnen worden voltrokken? Nee, voorlopig is er geen zicht op. Dat hangt helemaal af hoe het zich ontwikkelt op ons eiland. Wij hebben helaas, waren we genoodzaakt om een flinke handrem aan te trekken. Omdat wij een afdeling waar heel veel patiënten liggen die normaliter geopereerd worden, hebben gebruikt als COVID-afdeling. Dat was conform de planning. Alleen nu is het veel sneller en veel abrupter gegaan dan in onze hoofdstad. En wij hebben meteen, omdat er zoveel zijn, zowel op de IC als op de gewone afdeling, hadden we meteen een gebrek aan personeel. Met het stopzetten van alle niet-acute operaties zorgen we ervoor dat er geen mensen geopereerd worden die eventueel kunnen compliceren. Want patiënten die geopereerd worden en die compliceren, die moeten naar de intensive care. We zorgen ervoor dat die afdeling die aan het gebruiken zijn, dat het onbemand is. En we zorgen ervoor dat alle handen van verpleegkundigen en professionals in het ziekenhuis en van artsen die vrijkomt, omdat er geen operaties aan het plaatsvinden zijn, dat die ingezet kunnen worden om elkaar te helpen om voor deze
zieke populatie, deze extra zieke populatie te zorgen. Zowel op de intensive care als op de gewone afdeling. Ik heb nog 2 vragen. Kunt u iets vertellen over wat dit doet met de zorgmedewerkers? Want ik kan me voorstellen dat de druk echt enorm is. Ja, dat is een hele goede vraag van u. U kunt de stress begrijpen die er onder de zorgmedewerker ontstaat. Je gaat naar je werk en je weet niet wat jou te wachten staat. Je gaat naar je werk, je weet dat op ieder moment een patiënt kan aankomen. Je weet niet hoe ziek die patiënt kan zijn. Je weet ook dat je patiënten verliest en waarvan je vaak denkt, oh, dit was een onnodige dood. Want je had gehoopt dat men goed voor zichzelf had gezorgd, zodat men niet besmet zou zijn geraakt. Je ziet het verdriet van familie en je kunt ze niet helpen. Want de ziekte doet wat hij wil doen met het lichaam van de patiënt. De enorme werkdruk die er is. Mensen die geen kans krijgen om een kopje thee te drinken, om te lunchen. Ons ziekenhuis helpt ons zo goed als we kunnen om te zorgen dat we niet naar de kantine hoeven te lopen. Maar je moet toch tijd hebben om te lunchen. Wow. En u snapt dat we met een masker op niet kunnen drinken, niet kunnen eten. Nee. Dus tijd om te zitten, om bij te komen. Je wilt natuurlijk de patiënt zo goed mogelijk helpen. Helaas, omdat we COVID-patiënten hebben, kan familie er niet bij. De stress van de familie, je probeert ze gerust te stellen. Maar je snapt dat dat moeilijk is. Als je nooit iemand hebt meegemaakt die heel ziek is, dan weet je niet wat dat inhoudt. Maar familieleden die mensen bij ons hebben liggen, die hebben een enorme stress. Want je weet niet of je geliefde het goed maakt, of die de goede kant op gaat. Soms verslechteren patiënten. En dan probeer je met videocall en telefonisch de familie in te lichten. Maar het is natuurlijk heel anders dan dat je op ieder moment bij je geliefde zou kunnen staan. Ja. Wat op dit moment niet kan vanwege de enorme hectiek. En de kans dat de familieleden ook besmet raken als je ze zomaar toelaat. En wij hebben natuurlijk onze handen vol aan de patiëntenzorg. Als een familielid komt moet je ze tijd geven. Je moet aandacht aan hen besteden. Je moet ze goed zich laten aankleden, want dit is voor hen niet gewoon om zich aan te kleden in zo'n hele maandpakje. Dus je moet echt tijd voor ze hebben en wij proberen dat bij sommige categorie patiënten om families toe te laten, maar u snapt dat dat niet zomaar altijd kan. Nee, snap ik. Nog 1 laatste vraag en misschien een beetje overbodig, dokter Koeiers. Maakt u zich zorgen? Ja, zeker maak ik me zorgen. Mijn grootste zorg is dat ik de kritisch zieke patiënten straks niet meer kan helpen. Puur niet omdat ik het niet kan, medisch technisch en met mijn verpleegkundig team, maar omdat ik straks het zo uit de hand loopt dat ik geen plek heb. En daarom is het heel belangrijk om onze plekken die we hebben speciaal voor kritisch zieke patiënten goed in de gaten te houden. En om op tijd te zeggen, dit is een patiënt die goed genoeg is om weer terug te gaan naar de afdeling. Of deze patiënt die kan nog even blijven op de afdeling waar die is. En dat zijn de beslissingen die wij als professionals de hele tijd moeten nemen. Ik hoop dat het niet erger wordt dan dit. Want dan worden die beslissingen natuurlijk veel kritischer genomen. Ja, het lijkt mij verschrikkelijk. Dan bepaalt u letterlijk over leven en dood. Nou, dat doe ik niet. Dat doet iemand anders. Dat doet onze lieve Heer. Maar het gaat er wel om dat je mensen op tijd op de intensive care wilt hebben. Als zij intensive care gerechtigd zijn. En als je mensen niet op tijd daar kunt hebben, dan belast je de verpleegkundigen van zaal met hele kritisch zieke patiënten. En dat is nog een stress extra die dan heerst. Nou, u moet snel weer terug naar de IC. Ik had gehoopt dat u positievere woorden had voor ons, maar hopelijk dat een volgende keer. Ja, zeker weten. Dank u wel. Om jullie te helpen. Dank u wel. Een fijne dag.